Richard Suus. Oh, eindelijk. Thanksgiving is weer aangekomen. Het favoriete feest van het jaar. Oh, ik kan echt niet wachten om de kalkoen te snijden en grappen te vertellen. Oh ja, ik moet dus even in de brievenbus kijken wat er nog allemaal in zit. Even zien. Ik heb brieven. Oh, zit er eentje van Rusland, van Miss Vargas? Ja, dank je. Nou, Richard. Oh mijn god. Wat? Richard, je zus komt hier. Wat? Richard, je hebt toch geen zus? Oh, jawel hoor. Ik heb wel een zus. Na al die jaren dat je kind heb je een zus. Pap, jij hebt een zus dat je nooit had verteld. Oh, wauw. Ik heb een zus en waar ik nog nooit van gehoord heb. En ik ga die eigenlijk ontmoeten. Ja, maar het is nou. Ze had Thanksgiving verpesten. Ik zeg dat ze niet mag komen. Zeg dat ik dode. Richard, je bent nu volwassen genoeg. Dus je moet niet meer lang meer ruzie maken. Ze komt. Punt uit. Oh. Wat is haar naam zelfs? Lola. Lola Warson. Zo smerig. Oké, ik heb snacks al klaarstaan. Wow. Verpest je eetlust niet, gast. Hoe bedoel je? Kom op, als je te veel eet, dan heb je straks geen zin meer in de kalkoen. Ik eet wat ik wil. En jij moet het niet voor me verpesten. Je moet elke eerst nadenken voordat ik wat zeg. Ding dong. Ze moet er zijn. En jij bent vast Anaïs. Ja, ik ben zeker. Fijn om je te ontmoeten. Doe het nu bij mij. Wauw, het is zo leuk. Ze is cool. En jij bent vast de pratende vis waar iedereen het steeds over heeft. Precies. En jij bent het gevaarlijk moorddadige huisje. Mijn favoriet. Richard, schaam je voor me. Kom hier en zeg, dag tegen je zus Lola. Ja, toch al. Ze gaat met dikke. Ik bedacht dat het werk was. Ook niemand wil toe. Hey, Lola. Hoe gaat de hamburger? Zijn buik ziet eruit als een hamburger. Hé, dat is waar. Zijn buik ziet er inderdaad natuurlijk eruit als een hamburger. Hoe hebben wij dat niet kunnen opmerken? Hoe kan je zoiets niet opmerken? Kom op, hamburger. Laten we het eten. Dat is niet meer leuk. Waarom ging je gewoon niet met mama en zijn nieuwe vriendje Louis? Ik had geen zin. Normaal vind ik het altijd met pap, maar ja, sinds dat hij ons heeft verlaten, niet. Dus, wanneer gaan we eten? Ja, zometeen. Oh, Nicole, nog steeds zo dun. Net als in de trouwfoto dat ik zag. Ik ben ook in de bruiloft geweest. Het was geweldig. Maar pap, waarom? Waarom geef je niet om tante Lola? Ze is geweldig! Je zou juist blij moeten zijn als je zo'n zus hebt. Wat? Schaam je niet soms voor me? Kom, laat de tv kijken. Jij bent een hamburgerkussend matras. Stop me nu, serieus. Ik ben echt serieus. Ik ga jou kapot slaan. Hoe doe je dat? Ik ben een Wat, Sif? Ik ken jou. Jij bent die ene beroemde worstelaar van tv. Ja, dat ben ik. Hoe noemen ze jou ook alweer? Stretcher? Oh, Darwin, wat was het ook alweer? Jij kijkt daar vaak naar. Heavy Flow! Jij naam was Heavy Flow! Heavy Flow! Ja, ik ben Heavy Flow. Ja. En misschien kun je me straks wat coole moves laten zien. Doe je nog steeds aan klappen uitdelen? Nee, ik ben er alleen maar. Soms hou ik er wel om klappen uit te delen. Nicole, laat gewoon even een beetje, gerust een beetje praten en haal de bijgerechten alvast. Bijgerechten? Ik denk niet dat woord bestaat. Bijgerechten halen! Okay. Haal de bijgerechten! Oké, dus. Nog steeds de oude huis, hè? Huh? En trouwens, ik bedoel, omdat we nu een schildpad hebben, kan ik die ook gewoon aan jou laten voeren. Nee, geen zin. Maar die is best wel een leuk huisje. Ik weet niet waarom je bang voor hem bent. Omdat hij iedereen opeet.
En voor de zekerheid, het is een haar. En je bent zo geweldig. Neem me wat moves. Maar Anaïs, ik ben toch ook geweldig? Ja, maar Lola kan me ook dingen leren. Alles samen geweldig zijn. Ik mag nooit ooit geweldig zijn. Bob, je bent best wel geweldig, maar ik wil ook nu iemand leren kennen die een beetje, hoe zeg ik, me begrijpt. Maar je moet het begrijpen, toch? Maar een konijn. Snap je? En zij is niet roze of net als de rest. Zij is bruin. Ja. Bruine konijn, zo'n echte konijn. Dat is toch ook interessant? Maar bruine is... Zo ongelooflijk, ik heb dat heb die ik nooit van wist. Oké, iedereen moet nu op zijn plaats zitten, want juist, het is nu uit maat. En ik ga het kalkoen snijden. Hé, wat doe jij op mijn plaats? Ja, ik heb het leuk. Ze heeft al een kalkoen gezien. En ze heeft een grap verteld. Weet je wat de grap was? Wat was de grap? Dat was die Thanksgiving grap van... Hey, zit je melk ook in de wc? Ja, ik snapte hem nooit. Maar totdat zij het zei, word ik het juist grap van... Maar het is mijn grap. Kom. En waar is melk kalkoen? Oh, je hebt de rusjes. Ik had... Ik zeg pardon hoor. Ze is mijn favoriete hartsvriendin. Meneer Pop, ga gewoon daar zitten. Oké, ik leer u wat trucs. Nee, straks is de familie voetbalwedstrijd. Dat doen we elke Thanksgiving. Peter, Richard, rustig. Sorry. Wat? Sorry? What? Ik moet rustig zijn. Ze verpesten heel Thanksgiving. Ik zei ook, ze gaat alles verpesten. Richard, laat me het niet doen. Nicole, het was een fout om haar hier te brengen. Richard, we hebben het nu lol. En misschien kan door nu tante Lola kennen, dat ze misschien vaker bij ons kan komen. Nee, misschien kan ik de banaantjes en de Wilsons uitnodigen. Ik bel ze wel even. Dit was zo cool. Dan leer ik je straks het coole moes van die heavy flow dingen, omdat jij er zo fan van bent. Ik ga mijn sportschoenen aandoen. Maar darn inspireren. Wat gebeurt er nou hier? Volgens mij wil Lola gewoon iedereen leren kennen. Maar het lijkt alsof ze al mijn harde werk doet. Bob! Je moet juist blij zijn. Je hebt een zus, geweldig. En we gaan lekker Thanksgiving doen. Oeh, dit is zo geweldig. Dit is niet leuk. Wat gebeurt er toch? Moet je deze dag zien? Alle gang allemaal samen gewoon familievoetbal spelen. Ik ga even naar Richard. Dus, we gaan nu team vormen. Ik kom bij jou in het team. Ik ook. Oké. Ik neem Anaïs, Gumbo, Vis met benen en de kromme banaan. Oh. En jij en Richard, jij neemt de restjes. Oké, ik heb de bal. Heeft iemand heeft de parade opgenomen? Heeft iemand de serie parade opgenomen? Verdomme, nu ga ik het missen. Zet het de taxi, Sjaak! Die heb ik ooit op tv gezien dat ze dat ooit had gedaan! Me daarin! Lola. Wat is dat? Dat is zo'n stotter. Altijd als ik Taxi Shark tegen hem deed, doe hij altijd gewoon dat. Daar film je hem. Doe het. Niet. Lola. En dan gaat hij ook in zijn broek plassen. Dat is niet waar. En klaar. Oké. Maar ik heb het geüpload, dit video. Is dat nu verschut? Er staan smileys op. Laten we die stomme loser alleen laten. Wie heeft er zin om thuis een ik beetje... Ik ben je loser. Lola, jij verterroriseert mijn hele familie. Pap, mag ik meer praten? Wat? Wat? Is Lola toch niet je idool? Ik vond mag Lola heel erg graag, maar ik zag hoe die gemeente tegen jou deed. En... Dus? Het sprak me een beetje aan. Ik bedoel, dat hij een pestkop is? Wacht, denk ik Lola mijn pest? Na allemaal tijd in de kinderjaar? Yep. En het spijt me, pap, dat je dat moet meemaken. Ik weet hoe ik het ga oplossen. Ik ga haar nu in elkaar slagen. Pap, dat bedoelde ik niet. Hm? Ik bedoel dat we als volwassenen misschien kan praten.
Dat is een beter idee. Ik sla haar in links eraf. Nee! Jij bent de beste dochter die ik ooit heb gehad. Pap! Ja, ja. Mam! We moeten dus pap tegenhouden. Wat? Waarom? Hij gaat hier komen om Lola te slagen. Hé, hey, voor jou is tante Lola. Is dat daar maar? Tante Lola te slagen. Wat? Waarom? Omdat die boos is, omdat die ding dat hij het beste zit. Na al die momenten met die broek plassen, het kalkoen nemen en op de plaats zitten van waar pap eigenlijk zit. Oh nee, hij is er al. Ja, ik weet het. Die me nou net. Ja, nu ga ik. Nu ben ik klaar geweest met Pesco. Richard gaat vechten. Pesco, ik plaag die alleen maar. Nu wil ik weer wat in elkaar met. Kom op, pap, pak hem! Ik ben je grote zus, vergeet dat niet. Genoeg! Twaalf vechten om de dood! Ik heb een zwaard! Oké. Sterf! De toxic shot! Oké. Labrashilpa. Vertel tegen Darwin dat hij de vader en de man des huizes moet zijn. Sapa, hallo daar! Kom in! Ja, Eva! Anees, waarom red je me? Jij bent mijn vader. En ik vond het echt gemeen dat na alles wat je aan deed. En ik vond dat je een betere kans verdient. En ik kan geen betere wens dan een echte dochter. Hoera voor mijn dochter, yeah! Ik hou van je, pap. Ik ook van jou. El increíble mundo de Gumball. Hey Jumbo, kijk je naar Captain Bug, de animated series? Ja, maar dan in Spaans. Wat? Waarom kijk je in Spaans? Geen idee. Ik vind het gewoon zo interessant. Maar je snapt toch niet wat ze zeggen? Eigenlijk best wel. Hij zegt, je komt niet naar het tuin. Ik sla je in elkaar. En die ondertiteling is ook in het Spaans. Jongens, ik zei ook al, niet naar deze series kijken. Te veel gewelddadig. Dan kijken we wel naar iets anders. Oké. Nou, wat dacht je van deze de Ezelshow? Nee, geen schijnvakant. Maar waarom wil je alleen naar Spaanse dingen kijken? Geen idee. Weet ik niet. Ik bedoel, ik snap het niet. Omdat wij een Spaanse afkomst hebben. Wat? Heb ik een Spaanse afkomst? Oh, dat is de reden dat ik al Spaans doe. Oké, wat zou ik moeten doen? Wacht, maar waarom heb ik geen Spaanse afkomst? Omdat jij niet werkelijk echt in de bloed zit. En heeft Anees ook een Spaanse afkomst? Yep. Hey, mam. Waarom kijkt iedereen alsof we een Spaanse afkomst hebben? Omdat we dat hebben. Oh, alright. Dus, ik denk dat ik Spaanse kleren vanaf nu ga aantrekken. Deze kleren zijn waardeloos. Hey, Anaïs. Die ik betaal. Hey, Anaïs. Ik denk dat ik iets in het kastje heb laten vallen. Kun je het even dan gaan halen? Wat dan? Ik denk een sleutel dat daar is. Dus, je hebt de Spaanse afkomst. Wat gaan we nu doen? Ik dacht misschien tacos eten. Dat is perfect. Is tacos niet van Mexico? Kom op. Wat is het verschil? Mexico, Spanje? Weet je wat wel van Spanje is? Sambalen! Oh, ik dacht dat jullie mee zouden doen. Maar ik ken wel nog eens voetbal. Wow, Spanje! Jumbo! Wat ben je aan het doen? Ik speelde voetbal in mijn fantasie en waar is iedereen gebleven? Oh, iedereen is gewoon even zijn eigen ding. Mevrouw mam, naar het werk. Meneer pap, slapen. Prins, dit wordt nu romantisch. Spanje is de meest romantische land ter wereld. Ik dacht dat het Frankrijk was. Frankrijk met die zee. Mon amour, ik hou van jou. En ze hebben ook de mooiste liedjes. Nee, ik denk het niet. Dat zou geen gaan vakantie. Wie weet heb ik eens Franse afkomst. Want ik hou van Frans. La la la. Iedereen houdt van Frans, maar ik ben meer een Span. En ik ga nu een date hebben met Penny, dus het wordt zo romantisch.
Gumball, ik weet niet. Vandaag heb je een ander gedrag. Alsof je een andere, heel andere persoon bent. En het is best wel romantisch. Ah, ik weet het, señorita. Maar, wil je deze bloem niet houden? Woe! Dat is super speciaal. Heb je nog wat meer? Ja, kus me, señorita. En laten we deze momenten nooit vergeten. Gumball? Oh, de bang is ook goed. Maar ik denk... Gumball! Gumball! Ik weet wat mijn afkomst is! Gas, wat dan? Het Atlantische Oceaan! Welke taal spreekt ze? Chinees? Ja, geen idee. Ze spreken Noors, denk ik. Oh! Is dat om dat afkomstding? Weet je wat mijn afkomst is? Wat is het dan? Engeland. Daar is mijn hele familie geboren. Ja. Maar het is best wel een beetje saai. Maar wil je niet deze momenten ooit vergeten? Ik vind het wel... Hey, Gumbo, weet je wat Carrie afkomst is? Wat? De hel? Nee! Dat is niet waar! Maar het zou wel grappig zijn. Wat is het dan? Transylvania. Wat? Transylvania! Transylvania? Ja, Transylvania! Dat is haar afkomst. Ze is niet geboren, zeker. Weet je waar Carmen vandaan komt? Waar? Zij komt uit Frankrijk. Wauw! Dan is het geweldig voor Ellen. Maar nog steeds, wil je deze momenten nooit vergeten, señorita? Misschien, maar weet je wie ook van Spanje komt? Sarah! Dus, laten we gaan. Ik doe dit wel vechten, my dear. Gumball, ik ben een beetje aan het overdreppen met die Spaanse gedoe. Nee, ik ben een Spanje fandom geworden. Want ik weet nu alles over Spanje. SLS, leven aan Anubia. Of El Serpiente. Weet je wie mijn idool is? Aquaman! Vroom, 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 Aquaman! Zijn niet die ene superheld van die stomme strip? Ja, hij is mijn favoriete superheld! Oh! Wie is jouw favoriete superheld? Batman! Batman? Hij heeft superveel vriendinnetjes gehad! Maar weet je, ik ga hem meer over, Atlantis bestuderen! Oké. Het tijd om mijn relatie nu te sparen. En speel je naar Lubia. Hey Gumball, ik dacht misschien doe je basketbal met mij en Juke. En waarom heb je zo'n gekke kleren aan, zo van Spanje, zijn vlag? Oh, heb je het nog niet gehoord, mijn vriend? Ik heb een afkomst van Spanje. En weet je waar mijn afkomst is? What the? De knappe stad. Weet je, ik ga. Jij bent ongelofelijk. Nee! Weet je waar mijn afkomst is? Gast, waarom ga je niet weg? Zuid-Afrika! Weet je wat? Aloha! Ah. Je bent mijn aardsvijand. Gumball! Wat is er, mijn Spaanse zus? Mam heeft tacos besteld, dus we moeten net eten! Maar het is vandaag geen taco dinsdag. Waar is het dan? Taco vrijdag? Vrijheidsvrijdag? Oké, weet je wat? Ik vind jouw gedrag niet meer zo goed, zus. Ik dacht dat jij een echte amigo voor me was. Ik wil zelfs niet eens een Spaans meid zijn. Ik hou niet eens van Spanje. Ik doe alsof ik dat net niet heb gehoord. Je hebt het wel gehoord. Ik ben meer van slimmerheid dingen. Ik hou niet echt van Spanje. Oké, zo is het genoeg geweest. Auw! Oké. Pap! Padre! Ja, Gumball. Omdat jij mijn padre bent, wil ik mijn madre ook zien. Madre! Madre! Kun je niet mom zeggen? Madre is ook goed. Dus, nu ik Spaanse afkomst heb, wil ik hier ook Spaanse dingen voor me gaan halen. Auw! Halen! Maar wat zijn Spaanse dingen? Gewoon spullen van Spanje! We hebben sambalen! Geef ze aan mij! Ik wil zelf voor me meespelen. Oeh, deze is perfect. Dat is perfect. Dus, Madre,
Wat heb je gekookt? En ik zeg geen taco, want het is van Mexico, denk ik. Ik heb gewoon wat pittigs gemaakt. En ik heb lasagne gemaakt. Oeh, lasagne. Wacht, Zede. Komt dat niet van Italië? Waarom lijkt alles zo Spaans? Weet je, de mundo is niet zoals de is, Gumball. De mundo is ook soms met slechte plekken. Eigenlijk, pap, wat betekent mundo? Wereld. Jongens, waarom Anaïs geslaagd wordt door een bende kids? Hoi. Oh, dat is een beetje raar. Lieverd, snap het. We willen gewoon dat je een normaal persoon bent. Je hoeft helemaal niets meer te doen. Madre, ik vind het lekker om een Spaanse afkomst te hebben. Noem me maar mom. Oké, dan. Vanaf nu ben ik een Amerikaanse gast. Eigenlijk is het Amerikaanse buurjongen. Weet je wat? Ik heb geen zin meer in afkomsten te horen.